vragen deze mensen... Wat? We vragen mensen op straat of ze mogen interviewen. De kikkerstelling van deze week is... dat mensen zitten. Bam, jongen! Hallo, dit is kikker. Wat heb jij? Ik zie kinderpost zeggen, de kat krabt de knullen van het raam. Oké, die. Nog één keer. Oké. Kinderen die niet naar school kunnen in arme landen. Oké. Actie. Hallo, de kinderen. Dit was het voor de kikkeTV. Oké, je moet ook lachen. Je moet ook lachen, moesten. Actie. Hallo, de kinderen van de zegel actie is. Ja, kom op! Hallo, dit is kikkeTV. Ja, weg. Aandacht. Weg deze. Jongens. Ja, jullie ook, jullie zitten ook niet. Oké. Wat wil jij vertellen?